daar moet je bij houden, daar moet je gaan zitten. Nou. Jongen, je treft vandaag maar weer. Fantastisch. Op oude kans, als BMW-man. Ja. Ja. Het is wel leuk om die stroopbaan eens een keer van de andere kant te bekijken, of niet? Ja, zeker weten. Dat gaat door. Maar je hebt een goede kleur bij je. Goed. Geef eens een applaus en we zien ze zo meteen bij de bocht terug. Deze man, want hij verdient het. Maar even de hand drukken. Met ongetwijfeld wil ik je graag even hier hebben, want ik kan niet te dicht bij de speaker komen. Als dat je dus echt de snelheid erop gaat, dat je goed moet werken. En dan wordt het rugje echt wel nap. Kan je dat voorstellen? Mijn respect voor bakkenisten is toegenomen. Hij zei dat je rustig aan deed, maar ongelooflijk, een mooie sensatie. En vlak bij de weg, schitterend. Ja, prachtige bocht erachterin, die gaan we nog een keer overdoen morgenochtend. Hele bijstandcombinatie, heel wat verdediging kan worden. Gasvol bedrijven, die hebben we aan allebei de kanten. Maar wat je ook zo veel meer ruimte eigenlijk om in te halen. Maar we zullen zeker een heel spectaculair team hier. Verder nog niks in Enzo geluk, hè? Nee. Spektakel. Even in de regen dacht iedereen van jongens dat het maar goed gaat, maar het ging dus goed. Ja. Ik heb een favoriete klasse voor mezelf, om eerlijk dus, te zeggen. Kijken we prettig goed terug. Ja. Je hebt nog een mooi plekje op. Ah, eerste plaats.
al flink snelheid maken. Thank you.
Wat nou? Wat is er mee? Wat is er mee? Benzinetoevoer. Dat is jammer. Dat is heel jammer, ja. Maar volgende keer beter. Top. Als u daar een hele grote rookpluim ziet, is gewoon een vulling out.
Max. Waar is juist die vrouw niet? De vrouw is in de laatste. Komen nee, nog? Nee, die vrouw die is in het laatste. Komen die nog? Normaal wel. Want op de eerste ligt al juist, ja, die van ons is nog niet. We zijn die vrouw niet toch? Ochtends bij het ontwaken in Jeanville.
équipage, équipage Caïman. Ik zal het van de week wel afwijken. Comme le tour d'Europe.
Thank you.
Hij stopte, hè? En nou was je nooit.